Ik maak hier even in mijn keukentje dus aan de gang. Het is dan een alleenig steende man. Dus die man moet alles zelf even daar is. En hoe meer als dat zelf ik dorst van de voorstelling, hoe meer als het gevoel al krijgt. Het begint maar als iemand van het bed komt, dus hij zal misschien al een tijdje onder het douchewesten, zo wat in het denk ik. Dus hij had even een sumier ontbijt had hij voor hemzelf kleren maken. En dan heb ik hier een briefje met alles op zit wat ik doen moet. Bril af, bloemen af, raam open, raam is open. Water in pannetje, boven in kastje, aardappelen onder in de kast plus mesje. Ja! We hebben nooit wat kregen met elkaar. En dat is wel nuver. Omdat er van mij net een mooier famke bestier. Ik is dan zeggen dat ik vereel op de wier. Ja. Ja, dat is zo zeggen. En als dat zegt, dan is dat ik probeer. Kijk, die wil merken en dat voelt mij ook ik wel aardig. Maar ik vind het mooi van het personage wel dat het afwijkt van wat ik ben. Ja. Ja, ik geloof net dat ik nou, zoals hij mijn hele leven lang vervuld bloot van een vrouw of zo. Zo ben ik ook net. Ik vind het wel dat hij net al te vol op mij liekt. Wel, hij is wel dwars. Hij is ik wel lelijk, dat is ik leuk. Hij is ik romantisch. Maar toch op een andere manier dat ik zelf bij voel ook. Ja. Nou moet ik even hier voor, want ik moet even wetter in het fluit zetten, zie jullie. Dus dan ging ik even naar de kleedkamer. Zo'n jaar verlien maakt Riens Gratema zijn grote debuut als acteur. Na een leven lang als cabaretier actief geweest te hebben in een van de allergrootste rollen in de theaterskiertnis. Koning Lear van Shakespeare. Cool! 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 Oh, je bent zo te stieren. Ik heb toch nog geweren. Het hemelse verwulf zo'n score van mijn krieten. Oei, is ze voor altijd waar. Albrecht. Albrecht. Blijf nog even. Ik geloof dat het eigenlijk super veiliger is als dat je rechtstreeks en frontaal op het volk steekt en hiedeke maar aanpassen maar van doch dit het of doch dit het net. Maar je moet tegelijk voor al die emoties van je personage. Ja, ik denk dat je vol mee van jezelf bleert jou. Wat frappant dat dus veiliger beneemt als cabaretier. Nou, ik zei eigenlijk, maar dat is ook ik zo. Het is eigenlijk veiliger. Je speelt meer emoties en dat mag meer merken laten. Maar aan de andere kant best altijd een oor. En best in het cabaret, maar al zijn gekkigheid en persiflages en parodieën, best altijd diezelfde. Het leven is de belangrijkste rol die je krijgt en dat wordt net repeteerd. Het leven is levensgevaarlijk. Ja. Zijn debuut als theaterskruwe wie in 2008. Doe skreeuw en spelen hij in Eindje Libben. Dat waard nomineren voor de landelijke toneelpublieksprijs. Een beste opstekker van Riens. Ja, dat wie van mij ik een ongewone discipline. Dus daar wie ik automatisch vol onzekerder over de uitslag als in die 50 jaar dat ik op planken mijn bekken heb gescoord. Ja. Dus hij is het gevaar wel opzocht. Ja. De goudvisk
Zo nemen de mensen die houkje. Aan het eind van de borden bij de wijfwiezer nooit recht uit. Nooit door de bregen. Altijd van de bregen bij de reden stelp rechts zo. Het paard langs bij de veerdel, aan het eind van het dorp. In het noorden bij de plees met gutte poterhok weer rechts zo. Rechts zo. Rechts zo. Rechts zo. We wie een vijand, maar we vrijden dat het klapte. De man had wat ongriepends meemaken in de oorlog. Maar de vrouw houkje dus ek. En die skiertnis is nou correct wat dit stuk de moeite waard maakt. Wat is er aan de hand? Ik ben niet het boek. Maar er zijn natuurlijk bepaalde elementen niet zoals die kist net verrieden. Dat kist de plot net prijzen, want daar gaat het heen. Dat mat ik net. Ik moet gewoon alles om zijn stik vertellen wat ik nooit doe. Maar ik vertel het gij net, natuurlijk net. Nee. Mooi kopje houtje plus fruitschaal. Staat hier. Je had in de gaten, wil je weten wat er efter zit, dan moet je naar de goudvisk. Morgen in Burgum is de eerste gelegenheid. Klaar?